Oké, nu echt aflevering 4. Nu echt aflevering 4. We kunnen het echt over hebben, want deze aflevering is gefrankenstein. Ja, precies. Dus een groot deel van deze aflevering was oorspronkelijk aflevering 2. Ja. En nog even één keer om te herhalen. De aflevering 2. In deze aflevering hebben we zometeen een 2 weken tijdsprong. En dat was gewoon te weird. Ja, en zonde ook gewoon. Ja, zonde. Hoe ga je om met al die gekke shit? Dus daarom... Oh, hier zag je mij lopen daar? Dit shot is heel cool, omdat je mij, zeg maar, erin kan zien lopen. Ja, sorry, vond ik even cool. We hadden in ieder geval... hoe heet het? We hebben hier dus eigenlijk een tijdsoverbrugging gehad. Nu mentionen we hem niet, omdat er dingen zijn gebeurd. Maar dat was in principe 2 weken later. En dit, om dat nog een beetje ingewikkelder te maken... Waarom is deze kamer leeg? Omdat Paul verhuisd was. Ja, precies. Dat is de reden waarom we zo snel naar die 2 weken later gingen. Omdat Paul ging verhuizen. Ja. Heel veel van de vorige aflevering is opgenomen toen Paul hier niet meer woonde. Ja. Nou gaan we ook met wc-rollen gevecht. Ook nooit. Oh ja, dit hè. Hoe vaak heb je gedaan? 5 keer of zo? Ja. Zoiets. Maar het is ook, like, perensap is trouwens fucking amazing. Like, eerlijk. Ik ben gewoon weg. Ja! En ik lees mijn comic ondersteboven. Ja, en je hebt geen baard meer. In deze aflevering heb je ineens je baard niet meer. Ja, omdat deze aflevering eerder is opgenomen. En Boe leeft... Oh nee, die leeft. De hele kamer was leeg. De ruimte doet gekke dingen met je, ik zeg. Die screensaver is zo cool. Niet die John Cleese loopje. Ja. En ik blijf het cool vinden dat jij hier je boekje omdraait. Zo van... Oeps. Leuk logo. Ja, nou. Oh man, dat was echt een crisissituatie, hoor. Ja, zeker. Van, ja, ik ga verhuizen. Kut, wat gaan we doen? Hoe gaan we zitten in de ruimte? Heel ver van tevoren aangekondigd om het te kunnen fixen. Hoe ga je verklaren dat Paul wegloopt uit het huis als we in de fucking ruimte zitten, weet je wel? Dus... But we worked it out. Also, we hebben nog nooit we hebben het volgens mij nog nooit zo vies gemaakt. Nee. Was het hier zo vies? Het was altijd zo vies. Er was een moment dat het echt heel erg vies was, dat ik ook nog close-ups heb. Hebben we dat al gehad? Nee. Ik weet het niet meer. Maar hier in ieder geval... Oh, de keuken is nog nooit zo schoon geweest. Like, het valt op zich wel mee hoe schoon het hier is. It is like, it's pretty okay. Maar voor die tijd was het voor wel die tijd was het al, dat zeker. Oh, dit is cool. Ik heb eerder al wel verteld dat dit gebaseerd is op een... volgens mij komt het uit de aflevering The Naked Now van Star Trek The Next Generation. Mm-hmm. Ik weet niet of het de Naked Now was of een andere aflevering. Maar de crew van de Enterprise kreeg allemaal rare illusies. En Captain Picard loopt ineens door zo'n schuifdeur. En dan komt hij ook precies in zo'n situatie. Dat is hoe die space is tot stand gekomen. Die snelle sterren die voorbij gaan. Zo emotioneel. What the fuck? Wat? Nu naar geven. Ja. Ja, dat hij subtiel afscheid aan nemen is van iedereen. Maar niet moet eigenlijk gaten, want we zitten in de ruimte. Ik moet het nu nog eventjes verwerken in de laatste paar afleveringen. Ga eventjes full circle komen. Dexter. Dus Dexter kijken was voor Attack on Titan kijken. Ja. Want dit is ervoor opgenomen en Attack on Titan ding later. Ja, Dexter was onze eerste huisserie. Ja. Wat we trouwens nog steeds doen, ondanks dat iemand meer het huis woont. Dat we nog steeds samen series kijken. Ja. Dat is zeker leuk. Om ons eventjes nu te dateren, we zijn nu Star Trek Picard aan het kijken. Ja. Oh, dit... Oké. Okay. Dit is... Hier moet even een verhaaltje, want dat is het niet te begrijpen. Maar de Morrisdansers... als het goed is, je kan mij trouwens ook zien. Ik zit er ook tussen. Hey, een TL-bak. De Morrisdansers... dit is Utrecht Morris. Mm-hmm. Dat is een dans die ik een tijdje heb gedaan. En op een bepaald moment kwam dus die kamer vrij. En toen was het zo van, nou, wat kunnen we allemaal voor wilde dingen doen op die kamer? En toen kwam ik hiermee van, hey, we kunnen like, de Morrisdansers hier halen. Dus die hebben op een bepaald moment op een avond een hele avond die dans gedaan. Ja. Ook terwijl wij beneden zeg maar, waren om die lamp te filmen die naar beneden valt. Ja, precies. Dat, zeg maar, dat stampen wat je daar ziet, is totally real. Like, dat is echt hoe dat eruit zag. Oh, dat was echt heel fijn. En Ralf snapt er helemaal niks van. Nee. Maar op dit punt heb ik het ook eens een beetje opgegeven. Ja, precies. Al mijn Japan Door shirt, want er steeds een olievlek op zit, omdat je een duurklink in mijn buik probeert te pollen. Dat zijn mooie herinneringen. Waarom heb ik dat gedaan? Oh, dit was zo... Like, ik weet nog goed hoe hard Julian erover klaagde om dit hele kleine beetje bloed op zijn gezicht te hebben.
Ja. Voor, nee, zonder te veel spoilers te geven, jullie weten hoe het eindigt. En ik heb hier het meest perfecte schild uitgekozen voor een kartonnen schild voor de komende situatie. Ja, precies. However, ik ben nog steeds echt vet blij hoe dit eruit ziet. Ja, mooi gedaan, Douglas. Echt heel het vet. Het werkt best wel lekker. Het is gewoon een combinatie van een lamp die daar staat, die we een beetje kunnen dimmen en zo. Niet een lamp, er stonden 20 bureaulampen op. Ja, een hele hoop bureaulampen. Ja. En dingen om ook maar een klein beetje zeg maar, die warmte te geven. Want het moest echt best wel fel zijn. Oh, hey! En daar is de perensap. Het wc was toch wel... It was never funny. Yeah. You should have stopped me. Ja, ik vind spugen wel grappig, maar voor de rest is het fucking... het is een van de ranzigste dingen. De spoengrap nog steeds het vreselijkste. Ja, de spoengrap is het slechtste. Fair, daar is hij weer inderdaad. Ja, ik heb de keuken schoongemaakt, maar... Ja, als je dat hoort, dan weet je dat er iets heel erg mis is. Dankjewel! Ik heb de keuken schoongemaakt. Ja. Heel mooi gedodged. Nooit te kijken. Dit is trouwens een fucking succesvolle jumpscare. Ah, oh, zo goed. What je the ziet fuck hem, is er dan een ramp? Je ziet er gewoon niet aankomen. Julian, je bloed, wat is een lamp? Ik zat in mijn kamer en ik kreeg een lamp op zijn bakkes. Als zometeen aan jullie aan de boven loopt, zeg maar, hij krijgt telkens minder bloed, want hij wilde telkens minder... Ook een palpiek momentje dadelijk. Ja, zeker. De moleskin. Waarom zitten er nou dus van die tandafdrukken aan de zijkant? Voor mij heb ik erop gebeten. Mag ik niet. Zeg het! Dat kan ik niet! Oh. Goeie blik, Paul. Jammer genoeg, dit moesten we er ook in schrijven. Maar op het moment dat we dit hadden bedacht... Ja. Zeg maar, na deze aflevering besloten we van alles maar eventjes daadwerkelijk uit te denken. Ja. Want dat heel het was nooit bedoeld als een aaneensluitend verhaal. Dat begon pas bij aflevering 2. Toen maakte de keuze pas. Ja. Ja, eigenlijk was het de bedoeling om telkens iets anders, een ander genre te doen ook. En dat was een gek afscheid. Wacht dus. De muziek hier trouwens is de daadwerkelijke 33A Adventures tune. Maar door Joris Albeda is het gespeeld op piano. Dat zijn allemaal variaties op het thema. Het zitten cool. Dus echt weken tussen elk shot. Echt, Dat ook, ja. Oh, en nu is je terug van, flashback shotjes van toen we gestrand raakten. Nadat we naar de Nuon Solar Team viewing van de documentaire gingen. Oh, dat was niet dit. Dit was in Australië, toch? Ja, en dit is de kerstspecial. Dat was in Australië. Dit is niet in Australië. Dit is tijdens dat we gestrand waren. Toen we gestrand waren vanwege de sneeuw. Super leuk. Ik zei het toch. Niemand gelooft me. Verdomme nog. Ja. Oh wel. En dan de piano weer. Als je het boekje ziet. Oh, dat is een poster. Mijn eerste. Zo, ik vind het heel fijn dat we de theme song hier erin hebben kunnen krijgen. Ja. Oh, begin van het verhaal van een boekje. Waar we in principe, voor zover afleveringen uit zijn, op dit moment ook nog niet eens mee klaar zijn. Ja. Zeker nog niet mee klaar zijn. Zo, hello. Gewoon het eerste. Het is een beetje gemotion stabilized. Ja. Kut boek. Moet je met de fucking moleskin. En is het nou, want moleskin schrijf je dus met een E aan het einde. Is het nou moskine? Is het moleskine? Oh, who cares? Het is moog. Op een gegeven moment wordt zoveel verkeerd gedaan dat alles goed is. Zelfde shots als toen we lieten zien dat het opgeruimd was. Maar het is in ieder geval nog steeds opgeruimd. That's pretty good. Had u hier al gestofzuigd mogen zijn, dan? Ja, Paul. Ga je zomaar weg zonder te stofzuigen. Holy shit, dat monkey dingetje. Ja, dat is hout. Holy shit. Hoor je dat? Wat? De muziek? Hoor je dat? Ik vind het zomaar... Die lichte inzoom op zijn kamer. En dan komt hij uit de wc. Schitterend. Dat is zeker geen rolmuziek. Maar even kijken. Dus dit stuk is... Nee, een grootste gedeelte van deze aflevering is dus wat aflevering 2 was. Mm. Vooral ook dit stuk, want het eindigde wel daadwerkelijk met Stijn. Wat is je aan het kijken? De Reanimator. Reanimator, ja. Ja, precies. Yeah. Reanimator was je aan het kijken. Hier zijn al die dingen die gejat waren. De limonade was ook zo goed... een van Stijn's dingen was dat als hij een limonadefles bijna op had, dat hij er dan water in deed, zodat hij er nog steeds van kon drinken. Super grappig. Wie ben jij? Dus dat lurkte die ook. Dus de vraag van, is dat pure siroop? Is daadwerkelijk een vraag die we hem gesteld hebben. Ja. Heel goed.
Toen was ik eruit, jongens. Ja. Toen was je eruit. Toen was Paul eruit. Wat doe je hier nog? Wil je er nog bij blijven? Voor de commentaar? Zo sneu. Ja.